Onderweg naar huis doet de stad pijn aan mijn ogen. Wie draaide aan de knoppen toen ik eventjes niet keek? De meisjes lachen harder, mussen overschreeuwen scooters. Elke hoek is scherper nu dan eerder deze week. Toen alles gewoon was waar het op leek. Zijn mijn meubels nou verschoven en weer teruggezet, onwennig. Gaan mijn handen langs mijn bank, gaan de rolgordijnen neer. En in veel te grote kleren, zegt een vreemde in mijn spiegel. Je moet stilstaan, nee, juist lopen. Maar hoe ging dat ook alweer? Zeg me alle regels en verander ze niet meer. S'avonds trapt een jochie buiten, trouw een bal tegen een muurtje. Is het stom als ik hem waarschuw, ook al heeft hij niets gevraagd. Dat de zomer zomaar ophoudt, dat er soms een rots verschuift. Dat morgen weg kan zijn, wie je vandaag naar bed toe draagt. Laat me slapen, dagen slapen. Tot dit vage is vervaagd. Of geef me dan op zijn minst een helder verdriet. Een helder verdriet. Dat je stiekem even bladert naar het einde van het hoofdstuk. Het komt allemaal wel goed. Dat ik kan zeggen als je me zo ziet. Geen zorgen over mij. Dit hoort erbij. Zo'n soort verdriet. Thank you.